Ja. Oh. 3 achter elkaar. Dat is een goeie hoor. Nee, je moet hem wel zo houden. Ja. Nou, dit ga je leuk vinden wat ik nu heb gedaan. Ja? Ik ga niet nog 5 minuten wachten met filmen. Ja, hij gaat door jongen. Hij komt volgende al. Oh, joh. Ja, ja. Staat wel heel dichtbij hoor. Dat is goed. Filmt hij? Oh. Ja. Nee. Jawel, hij filmt. Oké, los knal los. Nu gaat het. Goed hoor. Dat zijn wel goede salutes. Ja, het begint daar zo. Ja, komt ie. Hij staat aan hoor.
Ja, dat zeg jij.